en een andere antilopen. Hun lievelingsvlees is buffelvlees. Dat komt omdat leeuwen goed kunnen rekenen. Aan een buffel zit 2 keer zoveel vlees dan aan een zebra. Zo hoef je dus maar 1 keer te hollen in plaats van 2 keer. Nadeel van buffels is dat ze niet zomaar af te pakken. Ze zijn sterk en gevaarlijk. Zeker met z'n twee. Maar als ze met z'n tweeën komen. Met z'n allen was het. Deze leeuwen gaan dagen 2 keer op jacht. Ze hadden beter meteen voor de zeepapier kunnen gaan. Joran, wil jij ook nog even sturen? Kom, dan gaan we even stoppen. Kom, ga jij nog even sturen.